rolling. One, two. Talk back. Let's go. Ah. Welkom bij de eerste aflevering van de 2 meter sessies in het nieuwe seizoen. We zijn niet in de oude vertrouwde Bullet Studio, maar op een plek waar het ruikt naar bier, zweet en groene zeep. Paradiso Amsterdam. Een zaal waar niet alleen jonge en beginnende bands spelen, maar een zaal waar ook regelmatig de grote der aarde graag terugkomen. Prince speelde hier ooit in het Geniep en Sting gebruikte Paradiso ooit als een ruimte voor een generale repetitie. En the greatest band on earth, de Rolling Stones, slaagt erin om Paradiso een week lang echt te blokkeren. Ze rolde er uiteindelijk uit met een akoestische plaat. Vandaag opnieuw een grootheid in Paradiso, Joe Cocker. De naam popmuzikant zat al zo'n 35 jaar achter zijn naam. Vorige week verscheen zijn nieuwe plaat, The Cross from Midnight. En die plaat is de aanleiding dat hij nu in Amsterdam is voor het maken van een 2-meter sessie. Joe Cocker is zo iemand die je het best maar van dichtbij kunt zien en horen. Dit is jouw kans. Hier is de 2-meter sessie van Joe Cocker. Yeah, well, we just got a handful of songs for you this afternoon. But if you may remember, we did a little tour called Organic last year. So we got a couple of songs off that album too. Younger than the sun, yeah, the bonnet boat was won as we sailed into the misty. Hark, now hear the sailors cry, smell the sea and feel the sky. Let your soul and spirit fly into the misty. And when that foghorn blows, you know I will be coming home. When that foghorn whistle blows, I've got to hear it. Fear it. I want to rock your gypsy soul, just like we back in the days of old. And together we will flow as we sail into the misty. So
younger than the sun. Yeah, the bottom board was one as we sailed into the mystic. Oh, now. Destiny.